Hé, er is iemand in het kamp geweest. Kom. En ik? Wat moet ik dan doen? Jij moet op de uitkijk staan. We zijn klaar! Maak je klaar, we gaan de troepen inspecteren. Jij blijft boven om het kamp te bewaken. Je uitrusting is niet volledig. Zo kunnen we de strijd verliezen. Ga terug naar het kamp en laat je straks weer zien. Mag ik ook komen? Nee, jij moet op de uitkijk blijven staan. Je moet uitkijken. Ik zei toch dat je er niet mee moest nemen? Je bent gisteren gevlucht voor de vijand. Als straf word je doodgeschoten. Voer hem weg. De vijand is in aantocht. We moeten ons klaarmaken voor de strijd. Iedereen op zijn plaats. Het kamp moet verdedigd worden. Waarom heb ik ook geen helm? Sst, wees toch stil. Daar zijn ze. We gaan ze omsingelen en daarna vallen we ze aan. Ah!
Jij bent een generaal. Jij bent een luitenant. Auw. Ben je gek, man? Wat heeft hij gedaan? Hoe oud is je zus? 10, waarom? Waarom komt zij niet mee? Dan zijn wij met z'n tweeën. Weet ik niet. Je moet zelf me vragen. Waarom wil je niet meer spelen? We waren net zo leuk bezig. Hoeft er niet echt te slaan. Teken niet met opzet. Je doet altijd zo flauw. Ik heb honger. Zullen we wat gaan eten? We gaan een buffel vangen. En die eten we dan bij het kamp op. Kom je? Kom helpen. Hij is enorm sterk. Hé, Jeroen. Zo, heeft hij er alleen gevangen? Ja, een stuk of 4. Lekker. Stukje buffel, ja? Met jullie kan je ook niet leuk spelen, zeg. Telkens als we leuk bezig zijn, loop je weg.
Wat heb jij op je boterham? Kaas. Ik ook. Mijn moeder geeft me altijd vissla mee. Ze zegt dat je daar slim van wordt. Hoeveel is 32 gedeeld door 8? Weet ik niet. Maar weet jij het dan? 4 natuurlijk. Maar jij eet het natuurlijk weer heel vaak. Het lijkt me veel leuker als je zus de volgende keer meekomt. Volgende keer blijf jij maar thuis. Telkens als wij met iets leuks bezig zijn, moet jij ertussen komen. Je verpest alles. Ik ben er toch ook? Mag ik nooit met jullie meedoen? Je mag toch in ons kamp? Jeroen vindt het trouwens ook leuk als ik erbij ben. Ja, ik vind het best. Het maakt niet zoveel uit. Dan blijf jij vervolgens ook maar uit mijn kamp. Jouw kamp, ons kamp. We hebben het samen gemaakt, hoor. Ze heeft alles verknald. Jij hebt alles verknald. En jij dan? Jij hebt me al de hele dag laten zitten.